nummer 33. Nummer 21. Nummer 16. Heb jij? Hè? 16 boortoren. Hier, je moet opletten. Nummer 70. Ja! Zo snel, maar dan word ik zenuwachtig. Kind, ik heb er pas 3 goed. Geef niks. Mijn moeder zei altijd... Nummer 68. Geluk in het spel. Veel geluk in de liefde. Hé, warme chocola. Wat een gedoe, zeg. Ik kon de cacao niet vinden. Praat het in hoeveel nog even zegt waar al die ellende staat. Zo kunnen we de getallen niet horen. Nou, het staat hier. Ja, jullie pakken zelf wel, hè? Ik moet er nou wat te bieden weer gaan weer. Lees nou eens wat anders, man. 19 of zo. Vandoor. Nummer 31. Bingo. Oh. Nou, zei ik het niet. Je hebt weer geluk. Ja, soldaten hebben altijd veel geluk, hè. Nou, het is gewoon een kwestie van opletten, juffrouw. Concentreren en goed opletten. Zijn mijn vader altijd. Die kon een kadet neerleggen op 100 meter. Waar heb ik nou zo'n keer bingo? Ja, als je kaart vol is haast. Nou, nog een potje. Het klopt niet. Hier, nummer 13. Nummer 13 is nog niet gelezen. Wat klopt er niet, luitenant? U heeft nummer 13 aangesteed, maar nummer 13 heb ik nog niet gelezen. Nummer 13? Jawel, is gelezen, zeker weten. Nummer 13 heb ik niet. Jongens, kijk eens even, wie heeft er nog meer nummer 13? Ik niet, kijk wel linkuit, een ongeluksgetal. Ik heb hem wel, maar ik heb weer niet op zitten letten. Ik weet zeker dat nummer 13 is gelezen. Nummer 13 is niet gelezen. Is een foute bingo. Major, die zit. Foute bingo. Kles geen onzin, soldaat. Ik heb bingo en daarmee uit. Het is een foute bingo. Er is vals gespeeld. Ik ga door met het oplezen van de nummers voor de overige kandidaten. We kunnen toch ook gewoon overnieuw beginnen, hè? Ja, het is toch gezellig? Doen die stomme nummertjes er nou toe? Ja, doe dat dan, majoor. Neem een nieuwe kaart. Begrijp ik dit goed? Beschuldigt u mij van vals spelen? Nou, als je zegt dat je bingo hebt en je hebt het niet, dan speel je vals. Speel altijd vals, anders is er geen hol aan. Mag ik even bedanken voor de eer? Mag ik even bedanken voor de eer? Ik ben nu 54 jaar, ja? Ik heb die respectabele leeftijd niet bereikt om hier door de eerste de beste raddraaier uitgemaakt te worden voor valsspelen. Doe het al, je moet niet zo zaniken. En majoor, hè, laat je niet zo opnaaien. Kom op, we doen nog een potje, hè? Allemaal een cookie. En doe Little, draai je die ballen. Opnaaien? Weet je wat u doet? U draait uw ballen maar tot u een ons weegt. Maar ik pas. U zoekt het maar uit met uw hele winkel. Joch, joch. Wat hebben we nou toch weer allemaal aan onze fietsen hangen? Misschien moeten we onze medicijnen nemen. Ja. Nou, leuke bingoavond, zeg. Stelletje kleuters. Ik kap daarmee. Ik ga strips lezen. Is het nou afgelopen? Ja, dat zei ik toch. 13 is een ongeluksgetal. Hier, vellen op de chocola. Wanneer komt de zuster terug? Lieve, die zit op de Bahama's met haar man. Ja, huwelijksreis. Wakker worden. Weet jullie zelf een beetje wat je zo wel in moet nemen? Ten Hoeve heeft het wel gezegd, maar het is door mijn hoofd geschoten.
Luister even, jongens. Omdat zuster de Hoeve op huwelijksreis is en pas volgende week weer terugkomt, dacht ik dat jullie overmorgen met z'n allen maar eens naar een pretpark moesten gaan. Ik kan zelf niet mee, maar jullie gaan onder passende begeleiding. Wauw, een pretpark! Daar heb je botsauto's en wildwaterbaan! Ja, en jullie gaan met een busje, lekker vroeg, hè? Dan hebben jullie de hele dag. En dan kan ik zelf op mijn gemak... Een pretpark! Dan maken we pret met suikerspinnen in ons haar. En rode lollies en draaimolens. Is er een spookhuis? Vast wel, mevrouw de Haas. Allemaal in één keer doorslikken, hè? Zijn dat de goeie? Ik ga niet mee. Iedereen moet meedoen, Whittle. Ik ga niet als die meneer naast mij ook meegaat. Die meneer naast u? Dat is de majoor. Die moet ook mee, hè? Geeft u mijn portie ook maar een fikkie, generaal. Aan mijn lijf geen polonaise. Ze hebben ruzie om de bingo. Ruzie? Onzin. Nee hoor, ruzie doen we niet aan. De zuster is er niet. Ruzie leggen jullie maar weer bij. Nou, fort. Medicijnen innemen, wassen, aankleden, tafel dekken. Een pretpark? Daar heb ik altijd al naartoe gewild. Mijn hele leven. Ja, dat is gaaf. Ga je dan met mij in de achtbaan, Beb? Ja, kind, ik ga overal met je naartoe. Ja, op je schommel, op je wip. Met rood kafje naar je grootje. Wild wateren, touw slingeren, koek op de hele ruimte met uit. Hier, thee. Nu niet meer zeuren, hoor. Kom maar, joh, jullie moeten eten. Ze hebben nog steeds een woord tegen elkaar gezegd. Ik heb er zo genoeg van. En dat om een nummertje. Ach, ze zijn gewoon stront eigenwijs. Oh, is dat daar dinner aan? Ruzie, ruzie, gezeur om thee. Wat is er toch allemaal aan de hand? Hij daar. Had een foute bingo en nou is die kwaad. Nou, leg die ruzie dan bij. Hopsakee, majoor. Majoor, dit is hoogst onhandig. Ruzie kan het niet gebruiken. Jullie geven elkaar de hand en dan vergeten we het hele voorval. Vooruit. En er wordt niet meer gebingo. Ik heb hier een weigering, korporaal. Ik schud nimmer de hand van diegene die mij in de rug aanvalt, aantijgingen doet van een kaliber dat ver beneden pijn. Als je niet tegen je verlies kan, dan moet je niet spelen. Wilt u niet meer tegen mij praten, alstublieft? Dank u wel. Jongens, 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 wat heb ik nu toch allemaal uit mijn neus druppen, zeg. Als jullie je zo kinderachtig blijven gedragen, dan moet u het zelf maar weten. Maar dan gaat dat hele pretpark niet door. Dan bel ik het busje af. Aan jullie de keus, hoor. Of jullie leggen hier ruzietje bij, of er wordt niet gepretparkt. Zo. En nu allemaal je broodjes smeren, ik ga er vandoor. Ga straks lekker buiten spelen allemaal, de regen valt wel mee. Hebben jullie nou je zin? Gaat straks ons uitje niet door, alleen omdat jullie zo eigenwijs zijn. Leuk hoor! Het is helemaal geen leuke sfeer meer. En dat komt door die ruzie. Mannen maken altijd ruzie. Nou, ik ben het beu. Ik ga pretten in dat park. Ik dacht dat jij in het leger gezeten had. Mooie soldaat, als je zo snel het veld geslagen bent. Moet je dan de oorlog mee winnen? Moet u bij hem zijn, juffrouw? Ik had bingo. Meneer daar heeft zijn eigen nummers niet bijgehouden. Nog te dom om voor de duivel te dansen. Ik ben niet dom. Ik weet heel veel. En zeker van getallen. Maar dan toch niet van nummer 13. Jullie kunnen toch gewoon weer vrienden zijn, hè? Neem je een ander nummer. Nummer 357. Nou, alsjeblieft. Klaar is Kees. Hé, hé. Was dat nou zo moeilijk? Nou, nou geven jullie elkaar snel een zoen. Oh,
Spijt me van de getallen. Ik kon het goed maken. Ik vond het jammer dat je een foute bingo had. Zo eenvoudig gaat dat niet, vriend. Je kunt niet iemand eerst tot op het bot krenken en daarna doen alsof er niks aan de hand is. Dat is onsportief, majoor. Ja. Hij wil het goed maken. Je moet hem een hand geven en zoenen. Anders krijg ik geen plastic beestje in het park. Omkoping. Ja, ja. Die invalide meneer koopt voor u een plastic beestje en dan denkt u... Hoppakee, ik maak het even goed met het opperbevel. Nou, u kunt met de bout hachelen, hoort u? Ordinair de bout hachelen. Hallo, majoor. Dan krijgt u ook wel wat, hè? Een kanonnetje of een verrekijkertje of zo, weet ik veel. Laat maar. Als jij mij geen hand wil geven, dan kijk ik je nooit meer aan. Van nu af aan ben jij lucht. Vervuilde lucht. En u bent gewoon verknipt. S5 geval. En ik praat ook niet meer met je. Vanaf nu praat ik alleen nog maar met dieren. Die spelen tenminste niet vals. En oh ja. Als de zuster terug is... ga ik het dus allemaal zeggen. Je loopt maar rent weg. Pis als een paard. Ik word bloednerveus van die ruzie. Altijd hetzelfde. Stel ik je paardenpiemels. Misschien had je wel gelijk. Hè? Is 13 wel opgelezen? Dan zeg ik dat toch. Ik zeg dat je wel bingo had, goed? Ik ben toch je vriendin? Hè? Ja. Je doet mij ook verdriet als je zo bent als je nu bent. Ik ken je wel. Je bent koppig. Ik heb eens een man gehad, die was ook koppig. Zo koppig als een koekoek. Ja, dan ging ik altijd even naast hem zitten. En dan sloeg ik mijn arm om hem heen. Ja. En dan moest hij altijd een beetje huilen. Dan maakte het weer goed. Ja, of hij liep weg. Ruzie maken is toch niet leuk? Kijk nou naar de sterren. Die maken ook geen ruzie. Stel je nou voor dat de sterren ruzie zouden maken. Dan lag het hele heelal op zijn reet. U bent een goede vrouw. Ja. Het geheel heeft ook niets met u van doen, begrijp me goed. Maar ik ben een man van eer. Ik laat me derhalve niet beledigen door de eerste de beste ballendraaier. Dat is insubordinatie. Dat gaat onze pet te boven. De krijgsraad zal hierin moeten beslissen. Schrik met de papegaaienpleuris. Wat doe jij hier? Oh, ik kon niet slapen. Ik heb last van de ruzie. Als je last hebt, dan moet je wat aan doen. We gaan dat dan goed maken. Ja, maar ik weet niet hoe. Nou, gewoon. Zeg dat het je spijt. Kun jij dat dus schelen? Ik heb geen spijt.
Doe dan alsof je spijt hebt. Dat doe ik ook altijd. Hij zegt dat ik niks van getallen weet en dat ik dom ben. Maar dat is niet waar. Hij moet spijt hebben, niet ik. Ik weet alles van getallen. Optellen, aftrekken, keersommen, staardelen, priemgetallen, rekenkundige reeksen, procenten, pi, sinus, tekens, cosinus. Daar gaat het niet om. Jullie zijn eigenwijze sinussen, allebei. Nu kunnen wij straks niet naar het pretpark door jullie gezeik. Samenzweren. Hij wil het goed maken. Ja. Hij kan de pot op. Valspeler. Dierenbeul. Omdat je een oetlul bent. Een oetlul? Ja. Een oetlul, ja. Zo'n grote oetlul. Ach, vent. Je raaskal. Ik wist dat je stom was, maar... Zo stom! Ik ben geen dierenbeul. Rotzak. Je hoort in het slachthuis. Verleden. En nou speel ik nooit meer met je... Maar leren leert, mannetje. Ik zal nou eens even de pan uitvegen. Als je me slaat, joh. Als je me slaat. Ach, vent. Ik laat niks van je heel. Vuile, vuile. Hou hier stand te veden mee op! Bert, doe er ook eens wat! Goed gedaan, Bert. En nou is het afgelopen. Ik schrok me dan hoedje, zegt Potjan. Door in een ordinaire vechtpartij. Zijn jullie nog helemaal geschuffeld? Ja, Bert, begin je ook nog eens een beetje. Dit is niet normaal, hoor. Ah, wil die dat zo vechten? Ze moeten elkaar niet slaan. Ik heb geprobeerd om met ze te praten, maar ze luisteren niet. Wanneer komt Ten Hoeve terug? Ten Hoeve zit in de camper Vennefets en dat is inderdaad heel vervelend. Ik zit wel met jullie opgezadeld en als jullie dan ook nog eens ruzie gaan lopen maken... Zien jullie hier wat je aanricht? Iedereen totaal overstuur en dat alleen maar omdat jullie te eigenwijs zijn om een ruzietje bij te leggen. Nou, flinke jongens hoor, maar ik weet het goed gemaakt. Jullie krijgen allebei een spuitje en Doolittle blijft daar in de hoek staan. En u, majoor, loopt met mij mee, moet u maar zo lang op mijn kantoor blijven. Stoelen in een kring. Onderwerp, agenda, voorzitter. Ik denk dat we dit maar eens moeten proberen. We gaan dit zaakje eens professioneel uit de wereld helpen, majoor. Zegt u? Ik ga een kringgesprek leiden. Allemaal in een kring en ik leid. Ja, een andere mogelijkheid zie ik niet. Wij zitten hier in deze kring
om de gehele zaak uit de doeken te doen en zodoende uit de wereld te helpen. Ik stel voor dat we met de klok mee over deze affaire vergaderen. En ik ben de voorzitter. Nou, lijkt me duidelijk. Zijn er al vragen? Nee. Majoor, dan kunt u beginnen. Wat is er volgens u precies gebeurd? En waarom bent u zo boos op dokter Doolittle? Ik ben blij dat u dit vraagt, kolonel. De kaarten waren geschud. Getallen werden gedraaid. En ik weet pertinent zeker dat ik een goede bingo had. De beschuldiging vals spelen, gebezigd door die luitenant buiten dienst aan de overkant, tast mij dan ook op bijzondere wijze aan. Ik eis eerherstel en alsnog een medaille. Dank u wel. Waarvan akte? En dan geef ik nu het woord aan Doolittle. Ik kon er niks aan doen. Ik draaide de nummers en ik controleerde de kaart. Ja, en het klopte niet. Dat heb ik toen gezegd. En nou zegt hij dat ik een dierenbel ben. Dat ik dom ben en dat ik niks van getallen weet. Kijk eens aan, zeg. En heeft u valsspeler gezegd? Uiteindelijk wel, ja. Maar, majoor, u hebt ook dierenbeul teruggezegd, hè? Ja. Juist. Vets. Wat is er? Nou, het is een kringgesprek, dus ik ga even de kring langs. Jij moet nou iets zeggen. Ik vind het niet leuk wat er gebeurd is. En ik wil dat ze weer vrienden zijn. Straks gaan we niet naar het park. En dan zit ik hier binnen met die twee zaggerijnen. Daarom stel ik voor, kunnen we niet zonder ze gaan of ik alleen? Ja, dat is meer iets voor de rondvraag, hè? Eerst even mevrouw De Haas. Wat is uw kijk op het geheel? Ik zou het bij God niet weten. En Beb? Ja? Wat vind jij ervan? Waarvan? Van de ruzie tussen de majoor en Doolittle, Beb. Kind, heb je het al gehoord? Vreselijk. En zo jong ook nog. Niet afdwalen, Beb. Wat vind jij dat er moet gebeuren? Oh, nou, ze hebben allebei wel een beetje gelijk, hè? Ja, zei mijn moeder ook vroeger altijd als ik weer eens ging scheiden. Ja, dan zei ze, kind, jullie hebben allebei gelijk. Ja, waar twee vechten hebben, twee schuld, hè? Dat heb je mooi gezegd, Beb. Waar twee vechten, hebben twee schuld. Nou, ik denk zelf ook dat dat voorlopig de beste oplossing is. Tot zuster ten Hoeve weer terug is. Goed, dan is het kringgesprek ten einde. En verklaar ik de ruzie bijgelegd. Dag, allemaal lekker naar buiten. Zo werkt het niet, Bom. Ten Hoeve doet dat altijd heel anders. Let op. Beste dokter Doolittle, beste majoor. Ik denk dat het allemaal een misverstand is dat een beetje uit de hand gelopen is. Kijk, de majoor zal nooit opzettelijk liegen. En dus zeker niet vals spelen. En Doolittle zal nooit opzettelijk iemand beledigen of beschuldigen. Goed? Het woord vals spelen is dan ook wat ongelukkig gekozen. Doolittle, de majoor is geen vals speler. En majoor, Doolittle heeft dat zo niet bedoeld. En hij is geen dierenbeul en ook niet dom. Mensen, kunnen we hier allemaal mee akkoord gaan?
Goed. Doolittle, zeg even tegen de majoor dat u hem geen valsspeler vindt. Je bent geen valsspeler. Goed. En majoor, zegt u dan tegen Doolittle dat hij geen dierenbeul is en ook niet dom? U bent niet dom. En ook geen dierenbeul. Jullie zijn kanjers, allebei. Dan verklaar ik hierbij de ruzie bijgelegd. Majoor, aan u de eer handen te schudden. Het spijt me, kerel, alles wat er gebeurd is. Ik wilde ook helemaal geen ruzie. Ik hoop niet, sergeant, ik hoop niet. Kijk nou, dit is het. Hoe doe je dat? Ik ken ze toch. Denk eens omdat dit ons eerste kringgesprek is. Nou, mijn complimenten, jongen. Je moet haren te bergen. Ik sta perplex. Ja, hallo, duurt dit nog lang? Hij houdt de reet van die stoelen. Nee, het is afgelopen. Denk ik, hoor. Oh, jongens, nog even over het petpark. Ja, het gaat door. Oh, ik ben zo gelukkig. Ik kan wel janken. Ik ben de gelukkigste vrouw van de hele wereld. Stil even, Beth. Dat busje vertrekt om... Ik heb u heel erg gemist. Joh. Ik heb er zelfs wakker van gelegen. Om, ja, waar heb ik het nou? Terwijl ik toch met een gerust hart kan zeggen. U bent niet zomaar een vriend. Nee, mijn beste vriend. Ik heb maar één vriend. Eén vriend. En dat bent u. En het geeft ook niks hoor. Dat je een valse bingo had. Niet erg dat u een beetje dom bent. Ja.